sepatu. Nah, itu udah sepatin di sepatu. You can eat water quick. Like water quick, mommy. Lonely. You so lonely. For my heart, my live like a ma. What? Nee, ik wil je niet. Mami, I love you. Mami, Friday van nog aan jou gaat. mami, mami. Voor Wala wait siya. Wat wil hij zeggen? Friday actually say, hij vraagt van mij om te zeggen van mami dat hij zoeken nog aan jou gaat. Nee, eerst nog. Even koffie in de salon. Kom dan zie je koffie van mijn pa. Mami, jou nou kom nou nee. Zwart koffie voor een zwart man. Zien. Zwart koffie voor een zwart man. Let's go get the milk. The milk. So let's go. Be safe. Time to get time to put the milk back. Time to pick you up. Wat koffie voor hem? Wat auntie? Voor wat auntie? Koffie. Kijk daar, wat auntie en wat koffie. Een zwart koffie voor een zwart man. Kijk daar. Zwart man voor zwart koffie. Wat koffie voor een wat man. Auntie. So maar wacht voor Patri. Nee, Patri gaan ook komen. Ik ga die ding eten, Patri. En kan jullie me kijken. Die eten?